Een groep anonieme actievoerders van de universiteit heeft dinsdagnacht de tekst "Leenstelsel is schuldenstelsel" op de stoep voor de universiteitsbibliotheek gespoten. De actie was een verzet tegen bezuinigingen op het universitair onderwijs. Vorige week waren er ook al rode vierkantjes op de campus geschilderd. De actievoerders hopen op deze manier mensen op te roepen voor het bezuinigingsprotest in Den Haag op 14 december.